Attention! Daar is de Woensdag. middagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen. De tent gaat op en neer. Woensdag. Middagborrel. Ja, het is Woensdag. en dan gewoon voor weer. Ja, jongens, heel lang weg geweest. Zomervakantie. Druk van weg geweest. Zomervakantie. Het is al inmiddels 11 oktober. En 11 graden. En 11 graden, onder nul. En ik was dus... 11 centimeter, hè? zo kite, zeggen. Ja. Nee, maar voor was dus toen van een visagie en zo zaten. Toen dacht ik zag dat leuk groen jasje. Ik denk dat meteen zo. Ik heb je bekend voor, ja. Ik zag het dus al. Sterk goed. Dat is prima, hè? Dat is wel leuk, ja. Ook bij de De kapstok bij de rest van de klei. Ja, veilig zoveel klei hoeveel kunnen kiezen. Dus, Dat moest in een andere podcast uitzending ook eens aan die. Ja, die was leuk Ja, voor mij, ja. ja, zeker. Mag je best eens zien. Goed. Geen probleem. Jongens, dat zien we weer. Lang weg geweest. Lang En we zien terug. En we zien dat weer. En het is... Het is opmars naar de nieuwe afleveringen dit, hè? Absoluut. Het is een bonusaflevering, dus we gewoon gaan vragen beantwoorden en allemaal dingen terugholen, want er is veel gebeurd. En we hebben ook heel veel vragen gekregen waar we antwoord op gaan geven. Ja, maar wat vindt ze zelf ervan eigenlijk? Van Mr. Skiterke. TikTok volg ik een beetje. Ik volg niet alles van dus Nee. eigen. Nu al, hè? Hier zeker helemaal niks. Nee, ik heb TikTok aangemaakt ervoor. Dus, Zo, en ik vind is het echt wel wel leuk om TikTok. te zien wie daar op gereageerd wordt. En dan vooral als MV verloren heeft bij Roda. En dan is een aflevering weken van tevoren online gekomen. En dan vroeg iemand een oor naar de wedstrijd. Wat heeft MV gemaakt vandaag tegen Roda? Of wat heeft MV Roda? Wat is dat geworden? En dan denk ik, ja, ze zien toch met us bezig. Ja. Want dan gaan ze dus een uitzending een weken later, of een week ieder, gaan ze terugzoeken. ja. En dan gaan ze erop reageren. Ja, heerlijk. En leuk op elkaar, hè? En Ja. Kierkegaard Tropical reageert ook wel dikster op us, hè? Ja, die vindt dat ook wel leuk. Ja, leuk, Ik kan dat wel waarderen. Ja. Ludieke dingen. Maar het is natuurlijk ver natuurlijk vorig seizoen wie Roda daar Ja, met die afging. welbestorming. Ja. Toen hebben we weer eigen aflevering gemaakt met Roda JC dubbele punt dat. Ja, dan kunnen we natuurlijk al wel verwachten. Zeker. Ja, dat is leuk. Ja, tuurlijk. Ja. Nou, en weer een kut goal in de 90e plus minuut. Nou, Ja. Ach ja. 0-1. Door Aida Dat zien we gewend, hè? Ja, dus... Maar goed, dan is dat wel zin. Dat ze dan daarna al die bedreigingen en zo. Ja, is ja raar toch? Ja, maar Oh, nou, dat is dikke spelen. huid. Ja, man. Ah, zo. Kleinkinderen. Ja. Wat we het erop houden. Achterloze figuren. Ja. Dus de meest gestelde vraag wat ik eigenlijk krijg van lui die ik spreek, is wie dacht je dat eigenlijk? Dat je dat voorbereiden? Of, nou, misschien is dat wel leuk om uit te leggen. We hebben dus opnamedagen of avonden eigenlijk. Nu is het avond. Ja. 4 keer aan de ochtend. 4 keer aan de ochtend. En dan doen we eigenlijk, nu hebben we dus, gewoon voor 7 opnemen. Ja, dus dat is voor 7 weken. Misschien doen we zelfs wel eens, want we gaan volgende maand weer opnemen. Misschien gaat extra content maken, of misschien laten we het onderwerpen weg. Toch verdenken de edit van, dit is niet zo leuk, die uploaden van niet. En wie voor het voorbereiden? Ja, wie veel voorbereiding zit daarin? Ja, ik denk voor... Los van het onderwerp verzinnen, maar voorkomen hoeveel minuten heb je dan erover nagedacht? Vandaag. Ik moet zeggen, ik ben er vanmorgen, ik had een drukke dag. Opgestaan, toen kwam de vraag van, had ik al ieder gesteld deze week, wat gewoon voor eten samen. Had ik dan sushi voorgesteld. Want vanavond kun je meteen naar zijn werk door, dan moet nog avondeten. Dus ja, dat heb ik vanmiddag op 10 besteld. Dat kwamen zij leveren, volgens mij om 6 uur waren hij. Ja, dat is eigenlijk mijn voorbereiding en kleierhoed zoeken. En, maar even de onderwerpen niet. Ja, ik heb ze al deze week heb ze doorgelezen. En denk, ja, daar kan ik inderdaad wel lekker even metbabbelen. Maar als we bijvoorbeeld volgende week gewoon voor de Ewout hebben. En dan gewoon voor proberen gaat een beetje de smeuïge details te weten te komen. Of misschien primeurtjes te weten te komen. Gaat je daar wel met een bepaald idee, gaat je zeggen van nou, misschien kan ik dat zeggen of kan ik dat een vragen. Ja, je probeert hem al gaat lui te benaderen die eventueel gaat kunnen toevoegen in die podcast. Agenten, lui die met gewerkt hebben, lui die gaat weten. Dus ja, misschien tot vandaag gaat respondent van krijgen. Die gaat bijdragen qua voorbereiding. Heb ze het al aan over. Maar uiteindelijk de chemie tussen us. We hebben geen voorbespreking van dan kun je dit zeggen of dat. Dat is heel dik. Het is niet je script. Nee.
Nee, dit is ook echt van, oh shit, het zit er al wel op. Ja, en wat ik zelfs soms vind is... soms vind is dat achteraf denk ik soms, dit had ik eigenlijk moeten zeggen, dat was echt veel leuk geweest. Als ik dan net langer over nagedacht had, dan had ik dat misschien zo. Maar die T-taps niet om na te denken. Het is gewoon wie het kump, zo kump het, zeg maar. Toch? Meestal wel. We hebben dan niet... ik denk helemaal niet, als je zit van, ik moet dadelijk dit zeggen of dat, want je hebt geen idee wat allemaal bij je gaat... Ja, dus socials gaat ook steeds beter. Dus de podcast wordt gewoon zonder te promoten. Want dat testen we ook af en toe. En ze gaat later te promoten. Of een keer geen TikToks, maar een week later. Wordt gewoon structureel beter bekeken en beluisterd. Dus juist tot lui lang luisteren. Tot lui het gewoon onder het gras mee doen. Of onder het sporten. Of even in de auto luisteren. Dus het werk. Dus dat is echt super leuk. Ja. En inderdaad, de reacties wat ik afgelopen zomer kreeg... op het proevenement, hoe ze lui tegenkomt, in de winkel, hoe ze lui tegenkomt, die of inderdaad via de socials, lui die toch een brief gestuurd van, leuk, ik ben dat ook inderdaad regelmatig aangesproken, ja. Dus, eigenlijk raar, hè, want eigenlijk is niet van bewust. Lui vinden het super leuk en vinden het echt even geen zwoere shit eens een keer een keertje. Maar de negatieve dingen zal ze toch niet zuren, hè. Dus lui vinden natuurlijk van alles van. Ja, dus sommige reacties op de socials, of vooral onder TikTok, dus natuurlijk wel gaat... Moest ook doorheen scrollen. Ja, tuurlijk. Nee, dat moest ook zeker doorheen kunnen scrollen, anders kan ze nog niet lezen. Dat is dat pijn. Nee, maar het is meer bedoelen wat zich zegt. Nee, maar dan is het negatieve huur niet. Maar dat is als nu op een proefmoment komen van, wat ziet gezag hebben, of ik vind het eigenlijk kut, dat wou ik even komen zeggen. Nee, dat hebben ze niet. Gelukkig, maar is ook prima. Ja, weet je, veel doen nog gewoon wat voor leuk vinden, toch? Ja. En dan als je niet leuk vindt, dus is het toch niet? Nee, dat is wel. Ja. Zal hij nog kijken? Wat ook op Insta hadden we even gevraagd van misschien gewoon voor iemand bellen. Ja. En over één iemand. Ik moet even alleen met een telefoon hebben. Ja, pak hem even snel. Ja, ik ga hem even pakken. De maas opstond, man. Ja, maar moeten de ketting vragen. Ja. Maar gewoon, hij is gewoon vrij, hè? Ja. Hey, goeie avond. Je spreekt met Kenneth, Michel en Marvin van Maastricht Geterke. Goedenavond, jong. Bellen voor dich wakker? Nee, de bel is niet wakker, maar wel anoniem. Dus ik dacht, wat is deze? Ja, goed. Ze hebben hele lijn op uitgaand anoniem gezet. Dus daar kan ik ook jullie niet gaan doen. Maar nee, die schroks die daags op kwartier voor 11 s'avonds weer nog even gebeld, hè? Ja, ik gooi zo mijn nest in gewoon. Ik denk, het zal wel geen fatsoenlijke mensen zijn om het telefoon zo laat, maar het is toch liever anders te zien. Het is geen dat ik energie wil verkopen in ieder geval zo laat nog. Nee, dat snap ik. Nee, we hadden een aantal lui die gereageerd hadden inderdaad van die wel even gebeld wouden worden. Dus ze hebben iemand uitgezocht en dat bestieg. Oh ja, leuk. En Kennen en Michel die luisteren en die zitten ook en goed. Ik wil eigenlijk weten van de luistert dat Dex en wat vindt dat ervan? Hoor ze wat Kenneth voor? Ja, als ik heb dit hoor gehoord, of ik vaker geluisterd had, dan word ik ervan vol. Ja. Ja, ik vind wel lachen eigenlijk, sommige dingen. Het belangrijkste vind ik in het hele stuk is mensen gewoon belachelijk maken die het gewoon dat op een grappige manier, op een respectvolle manier, dat vind ik wel heel grappig. Soms mogen we wel een beetje niet respectvol zien, dat moet ook kennen. Maar nee, ja, ik vind het gewoon geweldig. Alleen is het allemaal een beetje kort, vind ik. Ja, dat is het Maastricht Geterke. Dat is het concept, hè? Ja, ik weet het. Maar inderdaad, we hebben Dexter gehuurd van tot zo'n zeggen, ja, dat is jammer dat het merk Geterke is. Aan de andere kant hadden veel gezegd van, ja, dat luistert misschien net gaat lekkerder en makkelijker weg dan een langdradige podcast. Ja, voor sommige onderwerpen misschien wel, ja. Maar merendeel gaat het toch alleen maar flauwekul. Ja, dat is inderdaad de insteek inderdaad van het Maastricht Geterke. En Mich, wat was die nog vragen? Ja, luistert ze iedere week? Nou, dat moet ik je helaas teleurstellen. Niet elke week. Ik zie het wel voorbij komen, elke week van die korte, volgens mij van die compilatie, hoe noem je dat? Van de samenvatting zie ik altijd voorbij komen. Ja, dat ken. Ja. En, wat wil je zeggen? Ja, de compilaties dus op TikTok, Instagram. Ja, precies. En dan staan natuurlijk al van die grappige dingen in. Dus dat tegen we vaak een leuk. En ja, dit gesprek dat is onderdeel van onze bonusaflevering die komende vrijdag online gaat. Ja. Ah, leuk man. Dus dan huurt ze zichzelf ook nog terug. Oh, daar ben ik eens benieuwd.
Goed, Dat nou, zo. daar kent ze nu lekker een nes in, hè, zoals je dat zag. Ja, nee, is goed. Ik heb prima voor, jongen. Top, dankjewel, hè. Hoi. Ja, weer, hè. Goed zo. Yo. Hoi, hoi. Ja, ik denk dat wie belt ik nu een keer bij 11 s'avonds op maandag. Heavy, hè? Anoniem. Ik zou het oppakken. Ja, Renzo wordt dat in ieder geval. Ja. Dus, Leuk dat er Nou, oppakken. dus wilt je midden met deze podcast... volg eens op socials. Ja. Ik heb nog wat opgeschreven, veel te vergeten. Oh ja, hem had het over André Rieu. Daarover eigenlijk ik had onverwachts. Ik had niet verwacht dat hij het zo goed zou doen. André Rieu. Nee, de podcast. Wat hoort dat stuk zit of wat Jerome Ja, met Jerome en André de Rieu in ieder geval vond... Ja, Ja, die. ja. ja en ik had nog Jerome gevraagd van... wist dat het online... Had het nog niet online zien gekomen. Ja, de leven in een of andere bubbel. Ja. Leven, hoe noemen ze dat ook alweer daar? Een Bel Air. Een Bel Air. Ik heb er ik heb er uit dat appartement gekropen. Dat dressje zag ik dan. Loco. Ja. En op zondag gaat er wat terug naar binnen. Ja. Nee, maar dus die had niet verwacht of we het zo echt goed zouden zenden. En ik ben wel benieuwd wat Rieu ervan denkt. Ja, hij heeft dat überhaupt gezien. Ik denk Leuf en zijn team of sowieso. Ken hij het anders? PR misschien. Rieu had trouwens afgelopen weekend een leuk feestje in de Efteling. Ja. Maar ik hoop wel dat er om kan lachen, want het is natuurlijk allemaal om te lachen. Hè? Tuurlijk. Ja, dat is niks serieus. Hè. Dat moest je niet te serieus nemen bij ons. Nee. Maar dat is inderdaad wel, zou wel leuk zijn als zo'n lui een keer een bijdrage leverde aan het Maastrichtse teken. Maar nou, even bijdragen. Ik krijg ook steeds de vraag, krijg je dan iets van, verdient dat gaat de podcast? 0 euro. Ja, verdient je 0 euro? Ja, die misschien met de views. Oh. Nee, 0, letterlijk. Ja, nee, Ik verdient denk er dat we helemaal niks gewoon mee. geld erbij liggen. Met Ja. samen eten en hapjes en drankjes voor de ganse avond. Personeel wat hij toch moet rondlopen. Dus ik denk dat we er alle 3 geld erbij liggen. Danseressen achter de dingen daar. Ja. Ja, dat komt Catering dadelijk. betalen we nog een keer. Tering. Maar de Ja, het schrijft niks. Het zou wel kunnen, want de luisteraars zien nog vuilste lieg. En ik heb het over landelijke dingen. Hè. Ja. Voor Maastricht en Zuid-Limburg zien die kiekcijfers hoog. Maar om daar echt aan te verdienen, dat is gewoon dat gaat niet. Nou ja, weet je, en het gaat hem, tenminste, Mich ook niet echt, met verdienen. We hebben dit gewoon gedaan als Voor voor de en gezelligheid. voor de leukigheid. Maar we hebben wel een aantal lui die ons benaderd hebben van, hey joh, kennen van een keer gaat vanuit ons bedrijf neerzetten, wegzetten, sponsoring. Nou ja, goed, daar gewoon van mij aan de slag. Kijk, Ik vind dat lastig om dat natuurlijk goed uit te werken. Ja. Want als ze dat is, dat lui gaat voor ons betekenen, dan moet het natuurlijk wel goed zien. Nou, ja, we hebben al dingen gekregen van allemaal hetzelfde heumen, kleier, drinken, wat maar stel nou nergens of we met hetzelfde helemaal aanzetten. Maar we moeten ook niet iets noemen dat is natuurlijk wel, als iemand van een merk gaat zitten, tuurlijk. een leuk hummeke aan hebben, is prima. Nee, maar dan moest het niet, ik zeg altijd, dan moest niet zorgen tot ze in zijn dartenu. Tot dat een product wordt. Hè? Van overal beurtjes en dingetjes en die slup zijn met logo's op en hij pers en... dat niet. Nee. Ik zou nee, met alles logo wezen. Alles. Loco. Ja, alles logo. Wat is logo? Ja. Wat is Nee, logo? ja, nee, maar nee, los daarvan. Nee, we willen niet... Wat is logo? Nee, maar dat kan niet, jongens. Dan moet je niet meer lachen. Ja, ik ben al hier. Jackie. Kan ik met hem zien. Ja. Jackie Bagger. Nee, maar we willen het wel goed netjes hebben. Hè? We moeten 100% neutraal blijven. Of in ieder geval kunnen maken wat we willen maken. En als merken erbij passen, dan passen die erbij. En anders niet, dat is dan prima. We zien 3 nette jongens en dat blijven vraag. Ja. Toch? Ja, precies. Ja, vind ik wel. En dan had ik ook nog opgeschreven. En dat vond ik ook wel leuk. Heb je ook een pen bij die telefoon? Hoezo? Het is zelfs opgeschreven. Ah, zo. Een vooruitblik. Is er een vooruitblik wat we gaan doen? We hebben heel veel leuke ideeën. Ja, met ideeën zien er een overvloed, hè. Alleen, is het haalbaar? Is het voor onze agenda haalbaar? Dat is altijd wel een puntje. Mm-hmm. Dat hebben we meer dingen met 3 maanden doen. Ja. Tot de agenda soms wel een puntje is. Wat is er dan nog? Nee, ja, dat is natuurlijk dadelijk carnavalseizoen. Dan is het lastig om dingen te plannen. Dus met meerdere agenda's wat synchroon moeten gaan lopen. Ik denk wel tot even nog dingen aan het vaat zetten. Ja, wat we eigenlijk concreet hebben, hè, voor de luisteraars die eigenlijk de bonusaflevering luisteren, die zien dan trouwe luisteraars, want die vinden het leuk om naar ons te luisteren. Dus die maken voor ook wel een primeurtje geven. Ja. En het primeur is
dat we volgende maand weer een uitzending hebben. Of opnameavond. Opnames, ja. Toch in ieder geval de komende... Ze blijven achterin lopen. Ja, precies. Ja. Dus, heb ik gepland. Ja. En... Tunes daarna nog een keer. Daarna nog een keer. Maar dat gaan we misschien gaan doen in december. Misschien. Ja, dus dat hebben we dus besproken en dat gewoon voor onderzoeken. Dus dat gaat aan en ik hoop dat dat wel gaat Ik kan er dan nog niks van een tipje van geven. Nee. Maar... En als je er dan niks meer van hoort, dan is dat niet gelukt. Dat is toch prima. Maar dan weet je in ieder geval de dat is een eerste. beetje ontstaan door vragen van luisteraars, van kijkers. Van, maar ken van een keer dit of ken ik niet een keer daar. Ja, dat is wel leuk. Ja. En ja, we hebben juist dan even iemand gebeld ook die... een van de zoevelen waar die gereageerd had van ik wil wel gebeld worden. Ik kan niet iedereen blijven bellen natuurlijk. Nee. Ja goed. En gelukkig lag er dan in zijn des. Just toch niet? Just niet. Nee, dus, maar vind je het zelf nog leuk om te doen? Zeker. Want je hebt in ieder geval weer een supergezellige avond gehad. Ja, dat wil ik voorstellen. Ja. En ik hoop dat de luisteraars en de kijkers vooral blijf loeren. En op TikTok en op Instagram allemaal leuke reels, korte stukjes. Maar dat is ook hoe ik zelf altijd dan uitkijk. Dan denk ik van, goh, wat maken ze er allemaal van? Ja. Dus ver hebben we gewoon eens ding gedaan. Maar wat wordt er dan moet geknipt? Moest ze niet bij na gedacht. Van, en de knippen is natuurlijk ook nog zo andersom tot het... Ja, nou, andersom niet. Maar wel goed met leuke afbeeldingen tot het net gaat. Je hebt gehoord dat dingen andersom gaat knippen vandaag. Oh ja, dat klopt ja. Dat kunnen we nog een keer online. Maar dat zei we, dat was ik wel bang. We willen misschien nog wel even zeggen. Loveer zijn na een jaar bij de Vrijmibo Show na een jaar precies gestopt. En wel niet omdat van niet beluisterd werd omdat het niet leuk was, maar dat was het hoogtepunt. Nee, ik kan me die versoepelingen met corona. Het wordt voor mij gewoon... we moeten dan op donderdag of vrijdagmiddag op een radio gaan doen. Terwijl ik ook gewoon bij mijn kinderen kan zien en aan het teken werken. Ja, precies. En op een gegeven moment denk je daarvan je noemt het dan altijd op het hoogtepunt. Hè. En ik ben dan altijd bang toch voor te lang doorgaan. Dus maar dat kind ze blijven zien, nu kind ze de cijfers makkelijk monitoren. Ja, dat klopt. Het. En op de radio, ik denk dat we een leuk programma hadden. Hoe RTV ook echt blij mee was, denk ik. Jawel. Alleen we kosten niet zien wat er gebeurde. Nee. Maar nu kan het wel, dat klopt wel, dat is wel anders. Maar ik zei wel van dit keer wel misschien dit seizoen, wat nu eraan gaat komen, ik kan wel het seizoen zien dat we of gewoon de stijgende lijn door kunnen zetten. Want dat is wel gewoon een feit. Dat kunnen we inderdaad aan de cijfers zien. Ja. Maar ik hoop niet tot het stagneert of juist naar onder gaat, want dan is het snel gedolend. Ja. En het gaat niet alleen om de luistercijfers, maar er moet er niet een afgeknabbelde boterham beuren, zeg maar. Van, dat je weer en weer. Ja, helemaal in de sleur. We zitten afgeknabbeld. Nee, dat klopt. En we hebben natuurlijk ook niet altijd uitgezonden. Nee, en we hebben een paar weken vrij gehad. Een paar weken vakantie geweest. Ja, en toch vragen die lui dan nou. Dus dat is toch wel een beetje leuk. Is dat echt oprecht? Dat is je... Ook onder het draaien, als je ergens staan, dat alleen maar een foto laten zien van het logo van Maastrichtse Keteertje. En dat wist hij toch, hè. Dus ja, het is wel grappig om die herkenning te zien in de stad. En dat moet zeker weten. Goed, dus dat is even een korte update. We zien er volgende week, vrijdag, zien we erbij. Natuurlijk, met een nieuwe uitzending. Het gaat over Ewart, dat kunnen we wel zeggen. Met machines wel. Je gaat leuke dingen, ja. Dat we even lekker zo kietelen. Ja. Gaat zeggen, maar toch niks. Nee, precies. Ja. Nee, maar en dan komen we weer een nieuwe aflevering. Dus dat is superleuk. Dus, en hou eens de socials in de gaten. Wat dan gaat... volg ons op TikTok en op Instagram sowieso. Ja. Op Facebook hebben we ook, hè? Hives. See you too. Netlog. Met Kenneth MSN, hè? Ja. Netlog. Ja. En in de zomer hadden we OnlyFans. Met de korte broek en de schoen alleen aan. Ja, lekker wel dat. Lekker, hè? Ja, lekker met gewoon zo voor de ventilator hangen. Ja. Binnenkort lekker nog even een paar graden warmer. Dat is wel chill. Marrakesh is dit, hè? Ja. Je kunt zij maar contant betalen. Ja? Marrakesh. Marrakesh. Jongens, volgende week zien we terug met een gaansneus seizoen. Hoppakee. Hoi. Ciao, hè.